Hallo allemaal, ik ben Wilco. Ik ben Martine. En ik ben Jonathan. Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie... Ik heb hier een tasje. In het tasje zit een kastje. Ja, hier zijn dus echt mooie gebouwen. Ik vind die blubber wel leuk om even doorheen te rommelen. En nu kunnen we dus de brug over de Donau nemen. Voorlopig kan ik geen Mito meer zien. Nee, Mito. Dus blijf kijken. Tot het einde. We rijden nu en we zijn er al bijna. Want het is nog 1 dag en 7 uur naar Ankara. Ankara? Ankara, waar is dat? Waar ligt dat? Die Bondsrepubliek Duitsland. Ja, daar gaan we. De grens over. Hier ook zien wij nog een legervoertuig staan. En daar staan er nog meer. Nou, zou dat nog in gebruik zijn? Het ziet er wel echt heel antiek uit. Dit is Muldental. Jaren geleden. Echt een heleboel jaar geleden. Toen was ik hier ook al een keertje. En toen gingen we op weg naar Praag voor een conferentie. Voor school. Dus dat was wel grappig. Kijk, dit is Tsjechië. Ja! Česká republika. Nou, we zijn in Tsjechië. Helemaal super. Papa brengt de pen terug van de mevrouw. Waar wij een tolkastje hebben gehaald. Ik heb hier een tasje. In het tasje zit een kastje. En dat kastje moet je ophangen. Kijk, met een raamsysteem. Daar kan die inklikken. Met zuignappen. En het kastje betalen we netjes tol. Per meter die we rijden. Kijken of we een plekje kunnen vinden voor het weekend. En of Boer Harms het leuk vindt. We gaan natuurlijk nooit in een boerenbedoeling staan, alleen op een stukje waar het braak is. Juist. Of net gemaaid, maar niet waar net gras staat. Ja. We gaan nog even wat verder rijden. De trekker moet er ook nog door kunnen. Oh, dit is wel lekker kleien dit, jongen. Die wielen die kleien helemaal vol, zie ik. Zullen we even een tandje opschakelen? Kijk, dit is glijden dus. Ja, dat komt helemaal goed, Dan jongens. moet je ook weer terug zien tegelijk glijden. Tuurlijk, makkelijk. Als hij dat niet meer kan, dan gaan we de trein terug naar Nederland. Kijk, hier zie je ons de helling afrijden om op zoek naar een plekje. Maar een plekje heb je natuurlijk niet altijd de eerste keer gevonden. Dus we rijden te ver en dan gaan we weer terug. En dan, ja, zo zie je dat wij een prachtige plek vinden. Waar we heerlijk kunnen gaan staan van het weekend. Nou, dit is Tsjechië dus. Wij rijden een weiland in. En dan heb je gewoon meteen een geweldig lekker spot. Waar de camper staat. Ja, en waar we zo geweldig uitzicht hebben. De natuur in. Echt mooi. En dan, ja, hier kun je zo staan. Wildparkeren is legaal in Tsjechië. Oh, de lampjes staan nog aan. Die moet ik even uitdoen. Zo stond het in de folder. Prachtig. We staan hier nu op dit prachtige plekje, of in ieder geval, daar hebben we het hele weekend gestaan. Er staat daar de camper. Dan gaan we zo meteen wegrijden, hier ook vandaan. En het is hier lekkere kleigrond. Best wel glad. En het hele pad omhoog daar, achter de bosjes, is ook heel glad klei.
Dus dat wordt een leuke challenge om omhoog te rijden. Maar ik denk dat deze wielen en de motor en zo dat allemaal wel aan kan. Hoop ik. Helemaal naar achteren was in zijn 1, toch? Ja. Maar zet hem maar in zijn 2. Dan kunnen we heel rustig dit is een 2. recht naar voren. Ja. Recht Want we naar staan nou in de lage giering. Dus dan kunnen we gewoon rustig aan wegrijden. Komen. Dan Die glibberen komt we echt rustig. pas op het allerlaatste, hè? Ja, dat klopt. Nou, dan gaan we dan, jongens. Even kijken, hè? Ik mag al een stukje rechtdoor rijden. Zo, sporen, jongen. Yo, in je achteruitkijkspiegel zie je dat echt heel goed. Volgens mij de digitale spiegel bedoelt Jonathan dan. Ja, de digitale spiegel bedoel ik. Nou, hier gaan we naartoe. Wachten met sturen, hè? Ja. Begin maar sturen. Nou, dan gaan we hier rustigjes aan. Ja, dit gaat perfect. Goed kijken in je spiegel, hè? Of je niet op de bocht... Dat doe ik. Of dat ik niet tegen een Is jouw tent wel goed dicht, Jonathan? Ja, die tent zit helemaal goed dicht. Ik hoor super rare geluiden. Nou, dan gaan we hier rustigjes aan naar boven rommelen. Hey, maar dit rijdt wel echt alsof je gewoon een normaal pad rijdt of zo. Terwijl dat dit gewoon hartstikke klei is. Ja, het is echt glad hier. Ik heb er nou een stukje gelopen. Het is echt glad. Doet hij hoor. Hier zien wij de spullen van een heel gezin liggen. Die woont hier waarschijnlijk. Bij een verlaten hotel. Maar wij lopen hier ook op weg naar het metrostation. Om naar het centrum van Praag te gaan. Nou, hier staan we dus helemaal ondergronds. Bij het museum. En het geinige is dus dat op dit perron hebben wij dus een paar jaar geleden ook gestaan. Nou, dat is toch even geinig. Met Chiron. Met Chiron. We staan hier nu in Praag. En dan zien wij de astrologische klok. Echt een heel speciaal ding is dat. Heel mooi is die. Ja, hier zijn dus echt mooie gebouwen. Hele grote mooi. De klok die hebben we natuurlijk net al even gezien. Maar nu is het erg druk, want het is bijna 2 uur. Even van de zon af, denk ik. Ja, want hij is wel erg fel. Saat başında ritüeli var Even kijken hoor. Boven komen poppetjes langs en dat zijn dan de apostelen.
deze roltrap naar beneden, die kan ik me nog heel goed herinneren. Want het was toen in mijn beleving echt oneindig diep. Toen was ik zelf ook nog een heel stuk kleiner. En nu staan we er weer op. Dat is natuurlijk wel echt super leuk. Echt ja, een hele belevenis weer in zo'n prachtige stad als Praag. Aan het eind gekomen van onze Praag avontuurdag gaan we weer richting de camper toe. En dan gaan we weer slapen in de camper. Helemaal super. Die rijden op de snelweg. De truck staat netjes op de koerscontrole, 70 km per uur. We worden ingehaald door de vrachtwagens. Maar we genieten van deze reis. We zijn met elkaar onderweg. En als we dan onderweg zijn, dan genieten we met elkaar de zegen van God. Het is ons verlangen om in ons persoonlijke leven God in alles te kennen. Ons leven te richten naar zijn woord. Dat betekent dat zijn woord, de Bijbel, voor ons het kompas is. Zoals ook op de zijkant van deze DAF ons huis op wielen staat. Een groot kompas. En aan de andere kant de leeuw uit de stam van Juda. Jezus Christus, onze verlosser en zaligmaker. Het is mooi om zo met een truc door de wereld te trekken, door verschillende landen. In het verlangen om mensen te ontmoeten en met mensen te delen ons leven. Hoe we in het leven staan, maar ook hoe we dat handen en voeten kunnen geven. Door mensen tot zegen te zijn. Ons verlangen om te getuigen van de Heer Jezus Christus. Die gekomen is om zondaren, dat zijn mensen, te verlossen uit de macht van de wereld, te verlossen uit de macht en de greep van bijvoorbeeld het geld. Of de greep van trotsheid, hoogmoed. Om zo te getuigen van wie God is. En dat er verlossing is voor de mens. Want we zijn allemaal onderweg. Zo kwamen we net een tolscanner tegen. Een auto die scant ons of we onze tol wel betaald hebben. Elk land heeft weer zo zijn eigen systeem. Als je bij de grens komt, dan moet je je papieren hebben. Moet alles in orde zijn. Zo zijn we allemaal onderweg. Straks zullen we allemaal een keer sterven. En dan komen we bij de schepper van hemel en aarde. En dan zal hij ons beoordelen op hoe we geleefd hebben. En waar we in geloofd hebben. Hebben wij geloofd dat die God die de aarde en de hemel geschapen heeft, ons zo lief heeft, dat hij zijn zoon gegeven heeft. Jezus Christus, opdat wij zouden leven. Wat een wonder. Heerlijk om zo onderweg te zijn met die blijde boodschap. En de mensen lijfelijk te kunnen bereiken, maar ook via de video's. Als wij door de verschillende landen trekken, dan doen we de video's ook ondertitelen. En dan kunnen mensen die ons mogelijk in het echt gemist hebben, via de video alsnog zien, ontmoeten. Maar ook is het dan vooral het verlangen dat zij door ons leven heen God ontmoeten. God zegen op reis. Even kijken of dat wij ergens Water kunnen halen. en dan kunnen douchen en verder rijden naar een prachtig plekje, hoop ik. En hier zien wij de DAF. Ja, prachtig. Met de watervuloptie. Met allemaal slangen. Geweldig. Echt super. Kijk, hier hebben we de kraan. Eindelijk gevonden. Dat is wel mooi, want er is een app voor. En dan zie je een foto van het kraantje met dat plaatje. En dan herken je dat. En nou, dan kunnen we hier weer wat water bijvullen. Dat is toch wel een van de eerste, ja, hoe noem je dat? Levensbehoeftes, hè? Ja, dat is hier wel bijzonder mooi. Ja, het is wel heel mooi.
prima zo. Ik vind die blubber wel leuk om even doorheen te rommelen. Voel hem dan slippen? Ik ga het gewoon over de baas. Je gaat gewoon over de baas. Je moet niet zoveel sturen, hè? Je moet niet sturen, je moet gewoon rijden gewoon. Gewoon goed zo jongen, ja je kunt dit. Volgens mij gaat de wielen harder dan dat wij gaan. Hier zien wij een prachtig bergje voor ons. En we rijden nu al, zoals dat je op de boot kunt zien. Hier zijn 3, wat was het ook weer? 4. Waar rijden we nou Dit weer is in? 4. Dit is 4, oké, we rijden nu eens een 4. En dan gaan we al terug naar 1500 toeren, dus dat betekent dat we nog een keer terug gaan schakelen. En dan rijden we echt, Dit is 3. ja, we rijden nu 30, we rijden exact 30, rijden we nu omhoog. Dit is de grens, jongens. Even kijken, nu gaan we Slovakia in. Ik zal dus even een foto maken. Hallo? Hier, dan moeten we ergens het kastje inleveren. Ja, dat kan gewoon hier binnen natuurlijk. Ja, dit kan gewoon niet binnen. Jullie horen ons hier praten over dat ding inleveren, maar dat ding is natuurlijk onze Mito-tol. En die Mito-tol die hebben we bij de grens opgepikt en die moeten we ook weer wegbrengen als we het land uitgaan. Dus hier zit een grenskantoor en wij dachten dus dat we die hier in konden leveren, maar uiteindelijk blijkt dat dus niet zo te zijn. Dus gaan we nu op zoek naar een plekje waar we dat wel in kunnen leveren. We zijn nu dus in Slowakije en dan, pap, heb je die Mito? Kijk, die Mito. Mito, deze ding, dat is dus de tolding voor Tsjechië. En daar op dat bord zie je Mito, dus die kun je hier als het goed is inleveren. Eens even kijken, hé, er staat een pijl die kant op. Om de hoek nog. Kijk, Mito voor Sobobu is om de hoek. Hier moet je hem inleveren. Juist. Nou, dan gaan we eens even kijken. Kijk. Safe zone zelfs. Nou. Ja. Hello, good morning. I have this. Co potrebujete? Sorry, do you speak English? No. Ale to tuto nevrátite. Len slovenské mi to tu vrátite, české nie. Nou, we staan dus hier ook met onze Mito nog steeds. Wat blijkt dus? Een Tsjechse Mito kan niet bij Slovakia ingeleverd worden. Maar waar we deze dan wel in moeten leveren, dat is maar weer de vraag. Ja, die vrouw die sprak geen woord andere taal als haar eigen taal. Dus via Google Translate is er uitgekomen dat wij 3 ton. 3 ton moeten. En 3 ton, waar ligt 3 ton nou weer? Gaan we proberen. Even kijken waar 3 ton ligt. Nu zien wij dus dat 3 ton ligt hier. En dat is dus deze grensovergang. En wij zelf zitten heel eind daarbij vandaan. En nu gaan we dus vol gas terug. Dezelfde route als die we net gereden hebben. En dan gaan we het kastje proberen in te leveren bij een andere grensstation. Die groter is, bij een snelweg. Maar dan moeten we eerst nog een heel stuk binnen doorrijden. En dan door de bergen en alles met haarspeldjes. En krulspelden en alles. En dan kunnen we hem terugbrengen.
Hier ook gaan wij dus richting de grens. Even kijken hoor, ja hier ligt dus een daytoertje. Ja, ik denk dat daar ook de Mito inleverstation zit. Nou, dat zou mooi zijn na een uur of wat rijden. Ja, daar aan de overkant links. Hier zit dus het Mito kantoor. Dan kunnen we onze Mito inleveren. De Mito van de Mito en de Mito. Kunnen we zo daar inleveren. Ik ben wel benieuwd Een hoe... nieuw kastje. We zijn dus dik een uur verder, denk ik wel. Ja, dat denk Geef ik er maar ook wel. gas op. Met een hoop Met een papieren. heel ander kastje weer opnieuw. En nou gaan we gauw naar de camper toe. Want we moeten nog even een stukje morren. Naar, hoe heet het dorpje ook weer? Komarno. Richting Budapest. Ja, richting Budapest. Dus, hartstikke leuk. Nou, daar gaan we dan weer, jongens. We hebben het kastje eindelijk te pakken. Het duurde eventjes. Dan heb je ook wat. Ja. Hier zien wij het bordje. Wat? Dat kan ik echt niet lezen. Maar in ieder geval gaan richting Hongarije. Er stond echt een heel bizar naam. Dat ik echt nooit eerder in mijn leven gezien heb. Maar dit is dus Hongarije. Nou gaan we dus onze Mito van Slovakia gaan we terugbrengen. Bij een Mito kantoortje. En dat zit, als het goed is, daar ook. Hier moet je Maar waar gaan de vrachtwagens hier P voor stoppen lange dan? bus. Ja, dit is P voor lange bus. Ja, en waar zou jij denken dat alle vrachtwagens moeten stoppen Ja, dan? dat weet ik niet. Waar zit het Mito kantoor? Ja, daar heb je het al. Nou ja, komt goed. We gaan kijken. We gaan zoeken. We zijn nu onderweg naar een ander tankstation, want die waar we net waren, dat kantoortje, daar was echt helemaal niks te zien. En waar we nu heen gaan, dat is een Slovnaft tankstel. En bij dat Slovnaft tankstel, daar zal waarschijnlijk een Mito inleverstation zitten. Nou, ik ben heel benieuwd. Hier zit of course een pneuservice, maar daar gaat het niet om. Het gaat ons om de Mito. En dit is dus die Slovnaft. En hier zou dus een Mito inleverpunt moeten zitten. Ik zie tot nu toe nog niet echt veel Mito inleverpunten, maar... Een beetje vreemd als het hier zou moeten kunnen. Want hier kan toch amper een vrachtwagen komen? Martine? We zijn weer aan het rijden. Ja, nee, na deze. Na Want deze, dit is na de deze. Slovnaft tankstation, maar niet de goede Slovnaft tankstation. Hier ook zit dus de Slovnaft aan de andere kant. Ja, hier hebben ze ook wat meer ruimte voor vrachtwagens. Juist hem, en er zit een wash. Zit er ook een Emito? Nou, ondanks dat we dus nu al heel lang bezig zijn we wel een beetje met z'n drieën tot de conclusie gekomen dat ze hier ook niet een achtergebleven gebied is. We zien namelijk gewoon net zulke dikke auto's als in Nederland. Huizen zijn netjes, ligt bijna nergens zwerfvuil. En ja, kijk. Kijk maar, zo'n lekkere dikke Mercedes. Ja, en dan moet hier als het goed is onze Mito ingelegd. Ja, dat Grote is de blij. Mito. Grote blij. Zo. Het is, dat heb ik nog nooit gezien, een Mercedes pick-up. Dat is grappig. Nou, ze hebben dus ook een Mercedes pick-up in deze wereld. Die zie je voor het eerst in Slowakije. Op de grens met Hongarije, want we hebben nu eindelijk onze Mito ingeleverd. En nu kunnen we dus de brug over de Donau nemen. Voorlopig kan ik geen Mito meer zien. Nee, Mito. Twee mensen wezen de verkeerde richting op. Dus wij keurig die richting oprijden. En ja, daar hadden ze natuurlijk geen Mito station. Je moet niet altijd de massa volgen. Nee, niet altijd de massa volgen. Dan raak je vanzelf een keer in de massaklem. En nu rijden wij dus keurig netjes de brug op. De Donau over. En dat is natuurlijk heel leuk. Nou, een 20 ton mag er nog overheen. Wauw. Nou jongens, prachtige brug. En dan op weg Hongarije in.
nou hebben we dus net op de borden gezien dat we een vignet nodig hebben. En ja, vignetje. Blijkt dus een kastje te zijn en dat kastje moet je dus ergens halen. Ik zou niet weten waar je dat moet halen. Dus willen jullie ook weten waar je dat kastje gaat halen, net zo hard als ons, kijk dan vooral de volgende video, want daar gaan we dat in laten zien. Vanaf deze prachtige plek, hartelijk bedankt voor het kijken naar deze video. Ja, vergeet vooral niet te abonneren, wil je de volgende video van onze proefrit snel weer te zien krijgen. Bedankt, tot de volgende keer. Doeg! Nou, super spontaan. Hyperflex. Murphy, 1000.